Hartelijk welkom bij vloggen met Marco. Vandaag bij de Intratuin in Maastricht. We gaan eens binnen kijken. Na de intro zien jullie meer. Ja, van harte welkom terug bij vloggen met Marco. Zoals jullie zien sta ik binnen bij de kamerplantenafdeling. En zo meteen gaan we jou meer vertellen daarover. Zoals jullie kunnen zien hebben ze hier hele mooie planten. Ik zou jullie aanraden om ook eens een keer te komen kijken. Ja, dit lijkt op rode rozen. Maar dit heet anders. Dit heet even kijken. Kan je me dat misschien vertellen? Jazeker, dit is de spatifile. Het is een luchtzuiverende plant. Hij heeft veel indirect licht nodig, maar hoeft niet in direct zonlicht te staan. Dus als je de gordijnen niet helemaal open doet in de slaapkamer, dan krijgt hij nog steeds genoeg licht. Een plastic potje laten staan. Wat natuurlijk het mooiste is als je om het plastic potje heen een mooie sierpot zet. Moet je wel zorgen dat er een beetje ruimte tussen zit, want dan kan er nog lucht langskomen, anders dan stikt het plantje. En dat kan gewoon met deze bloempotten ja, die hier staan? Ja, dan kies je een goede maat uit en eentje die je mooi vindt. Dan heb je een hele mooie plant-potcombinatie. Ik kies prima. Ja, het ziet er heel mooi uit, vind ik zalig. Ja. Het is een wat kleiner formaatje. Als je iets minder ruimte hebt, dan past dit wat mooier. Deze blijft ook wat lager, gaat er een beetje overheen hangen. Het is ook hele mooie witte nerfjes. Die steken altijd heel mooi af met het groen van het blad. Deze is ook luchtzuiverend, dus deze mag ook op de slaapkamer staan. Natuurlijk hebben ze ook een hele hoop gewone bloemen. Kijk maar eens rond. En dan weer vloggen met Marco voor Koran Media. Wat vonden jullie ervan? Doe een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal. Doeg!